1, 2, 1, 2, 1, 2. Oh, heerlijk toch. Dat alle activiteiten weer kunnen doorgaan, zeg. En ik heb dat sporten toch gemist? Jongen, jongen. Eens even kijken of ik deze nog omhoog kan krijgen. Voor ik morgen weer naar judo ga. Ja. Oh. Nou, dat hoef je echt niet te proberen hoor, Bart. Hoezo niet dan? Je hebt helemaal geen spierballen. En trouwens, je hebt ook sinds de corona geen één keer meer gesport. Dus de spierballetjes die er zaten, die zijn nu spruitjes geworden. Nou, klets nou weer uit je nek, man. Heb je dat buikje van jezelf al eens bekeken? Een hangbuikzwijntje is er helemaal niks bij. Nou ja, zeg. Blee. Weet je wie het echt last heeft van coronakilo's? Ja. Dat is mama. Nee, joh. Niet? Nou, dan weet ik het ook niet. Zeg het maar. De buurvrouw. Oh ja. De buurvrouw. Ja, nooit zegt. Ik zag haar vorige week nog lopen. En toen dacht ik nog, waarom heeft ze nou voetbal onder haar shirt? Maar goed, ze had ook geen tas bij zich. Dus ik dacht, dat ze me zomaar meenam. Tuurlijk niet. Je stopt er nou voetbal onder zijn shirt. Doe niet zo gek. Dat zijn allemaal coronakilo's. Die heeft vast echt veel patat gegeten afgelopen jaar. Ja, of even chocolade met ijzeren chips. Weet je nog wel, de laatste keer op de buurtbarbecue nam ze wel 2 keer een stukje vlees. Ja, en dan nog niet te praten over al die toetjes die ze op zaten eten. Jongen, jongen. Hey, Roy, wat staat daar eigenlijk voor kaartje? Oh. Die stond er gisteren nog niet volgens mij. Nou. Wat staat erop? Dat weet ik ook niet. Ik zal eens even kijken hoor. Ja. Blij zijn wij met de geboorte van onze nieuwe zoon Dylan, Henk en Sylvia. Mm. En Sylvia? Maar dat is zij van de buren, de buurvrouw en... ik denk dat ik maar eens ga werken aan die spruitjes van mij. Ja. Ik denk dat ik de coronakilo van mij maar eens moet aanpakken. Ik ga met je mee. Oh, als de buurvrouw ons nou maar niet heeft gehoord. Wij ook altijd met onze grote mond. Ja. Moeten we het maar niet meer doen. Nee. Nee? Nee, echt niet. Ik wist ook niet dat ze zwanger was. Nee. Jij wel? Nee, ik dacht gewoon niet veel te veel chocola gegeten.